ben je vrij vandaag? Ja, Wat doe je normaal gesproken? niks. Ik heb altijd vrij. Ja. Oké, en daar ben ik eigenlijk wel jaloers op. Wie kiest dat voor elkaar? Ja, Om altijd vrij te hebben? nou, dat ik ziek ben, hè. Ik heb het in de rug. En ik heb pas mooi zwaar aanring gehad in mijn nek. Whiplash. Wat pas. Ja, nog niet zo lang geleden. En wie ging dat dan? Ja, ik stop in Remung in de rotonde en dan reed ik knal een auto op bij mij. En dan had je het al in de rug. Ja, maar nu heb ik het ook heel erg in mijn nek. En wie komt ze aan zo'n slechte rug? Ja, van vroeger, hè. Versleten ruggenwervel. Ja, Best al zo oud dan? ja, 58. Zou je niet zeggen. Hey, en volgens mij ben je ook wel immers van de tatoeages. Ja, zit kantvol. En dan rug ook. En weet ze nog wanneer ze de eerste leeds zetten? Oh, ik denk wel een 20 jaar geleden. En weet ze nog welke? Ja, Jim van Tarzan. De wat? Jim van Tarzan, die vrouw, heb ik achter op de rug. De gast Jane van Tarzan op de rug. Ja, Dat die moet- vrouw wil ik. Ja. Oh wacht, en dat is dan de naam van Tarzan door. En het, Ja. Hey, maar dat vind ik wel interessant, want ik heb nog nooit immers gezien met een tatoeage van Jane van Tarzan. Met de mensen in de hand te springen van de boom af. Moest je hem zien? wacht. Dat mensen niet. Ja, mag dat? Moest je gewoon zien. Ja, joh. zet dan even de auto aan de kant. Of ben ik de enigste die nog nooit een tatoeage van Jane van... Maar ik ken volgens mij wel... Ja, Ik weet me kapot. dus wij stik kapot. Ja. Nee! Heb je het gezien? Ja! Hé, maar... dus dat is dan ongeveer 20 jaar geleden? Ja. Maar Dat is wie- toch wie- mooi, hè? Ik ben met stomheid geslagen. Maar wie komt ze erbij? Jane van Tarzan. Weet ik niet. Ik heb dat toen niet gezien. Ik dacht, dat vind ik zo mooi, dat wil ik op mijn rug. En die afbeelding hij ze ergens... Deze had ik niet. Ik had eerst niks. Nee, maar die afbeelding die hij ze ergens in een Ja, boekje... die heb ik of- ergens gezien, ja. Maar die hebben ze wel niet zuiver nog gemaakt. Die hebben ze een beetje van maken. Als iedereen daar hetzelfde, hè? Best ik ooit eens tegengekomen, de Jane... Nee. Nee. Nee, nog niet. Werd er wel druk op gereageerd? Nou, je vindt wel, als je gaat op het zwembad lopen of zo, in Lommerberg of zo, dan Ja. is allemaal een kijken. Boah, wauw, zeer mooi. Maar ja, Ja, zeggen ze dat ja, dan wel? dat zeggen ze, ja. Oh, dan dukken ze het zo, dan kijken ze nog die en dan zeggen ze niks. Hè. Nee, ja, die zijn er ook bij. Hey, wat vindt ze nou zelf de mooiste? Ik persoonlijk, nee. Ho! Maar pas geleden is mijn mam gestorven. En pap, leeft hij nog? Ja, die is nog fit. Pap is nog fit. Ja, dat vind ik zelf, ja, ik vind ze allemaal mooi. Maar waarom een gecondoleerd trouwens? Ja, Met het verlies? ja, is toch al langer geleden, een jaar of 1,5 jaar geleden. Oké. Dan was mam krank. Ja, Woonden ze wel hier in de buurt? toch, op Rijksweg. Dus het is echt een van Zwanen? Ja, Ja? eigenlijk officieel van Venlo. Oké, daar is ze geboren. Ja, het woonwijnkamp, de Reumer. Weet je dat? In de Ooit- Reumer? ooit was het Jazeker. buurt, Ja. Daar ben ik geboren. En woont ze nou Daar, je doet ja, juist. in een huis? Ja, maar ik vind het niet zo prettig. Nee, maar dat is altijd... Officieel voel ik me daar niet toe, want ik sloop geen één nacht. Maar ik heb ook serpine in mijn nek, ook denk ik, dat het al ook misschien van is. Nee, maar dat is trouwens niet voor het eerst dat ik dat huur. Dat mensen die op een kamp geboren zijn, niet kunnen aarden in een huis. Nee, ik aap me daar niet. Het liefst ging ik direct terug. Die zijn niet voor de Maar bak. toen loog eerst dat woonwijnkamp, maar nu huisjes gebouwd zijn, loog eerst een kampje. Daar woonde ik. Even kijken. Ja, daar zullen we vast en zeker wel eens langs zijn gereden. Maar was ze dan ook verplicht om door te vertrekken? Ja,
Dat van Houten, die hebben door dat fabriek. Dan wouden ze doortrekken naar dat andere fabriek. Ja. En daar doen de chauffeur daar weg. En van wou eigenlijk niet weg, maar ja, was weer verplichting. Dus eigenlijk had je geen poeder om op te staan. Nee. Dan hebben ze dit geld geboden voor de verhuizing. Ja, hebben ze gegeven voor doorheen te gaan. Oké. Maar ja, als ze daar alles moest gaan verbouwen, kun je er geld bij liggen. Ja. Maar dan kun je gewoon een kaluusje. Hé, maar wie belangrijk zijn papa en mam voor dich geweest? Heel veel. Ja? Ja, nu nog. Ja. Probeer dat eens onder woord te brengen. Ja. Waarom worden papa en mam zo belangrijk voor dich? Ja, die heb ik altijd grootgebracht. Ik kan dit lezen en schrijven. Die heb ik altijd geholpen met alles. Ja. Nu nog, pap. Ik eet daar, ik drink daar. Ja. Dus eigenlijk is het niet alleen die vader, is ook een goede kameraad van dich. Ja, zo en Ja? zo. Ja, daar hang ik het meest aan. Meer dan mijn man, eigenlijk. En de pap is met alles. Wie al, dik is 58, wie al ja, pap? pap is 81. Oké. Wordt dat nu dan, hè? En heeft ze nog broers en zussen? Ja, die broer, die woont in de Ja, straat. dat moet Ja. Dat moet ik net erger. En nog meer? Ja, dan heb ik nog een broer. En nog 2 zusters. En nog een broer. 3 broers en 2 meisjes. En dat giet goed samen? Allemaal perfect. Ja? Ja. Hey, en wat doet ze met die vader? Wat vindt je leuk om samen te doen? Ja, ik kon er veel op bezoeken, doen, eten, wat koffie drinken, wat babbelen en een keer eens een rondje lopen. Maar dan zijn papa is nog vet, hè? Ja, dus nog goed eruit. Oké. Ja. Hey, en die broer? Dus ook nog goed. Ja, bist ze de jongste of bist ze de... Mijn zuster is het oudste en dan kom ik. Oké. Oh, dus eigenlijk is dat die kleine broertje. Ja, Was er nog dat is de kleinste. Nou, kom maar niet. Oké. Dus hoeveel jaar verschilt je dan? Wat is dit? Pas 50 of 51 is het, geloof ik. Dat scheelt ook wel even. Dan heb je nog mijn zuster. Oh, ja, met mijn broer, met mijn zuster zit een jaar tussen, en mijn broer zit een jaar tussen. Nog een zuster, en deze is wat langer. Hey, wie had ze trouwens? Toon. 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 Dat ze niks kan lezen of schrijven, hè? Ja, ja. In hoeverre is dat voor dich lastig geweest altijd? Ja, als ik ergens heen moet. Of ik moet nu papieren laten lezen. Want Ja. dan moet ik elke keer naar mijn zuster of naar mijn broer gaan. Dat laten lezen. Maar wat heeft dich altijd tegengehouden om het niet nog te leren? Ja, weet ik niet. Ik heb vroeger hersenvliesontsteking gehad toen baby zien. Dan is het er ook op je ogen geslagen als het zus. De zus minder met dat doen? Ja. Dan heb ik er iets van overgegaan en ik denk dat dat thuis doende dat ik niet zo technisch. Ja, dat kunt niet binnen bij die. Nee. Of het blijft niet hangen. Nee. Ik kan wel de woordjes zeggen, zo, die kan ik allemaal zeggen, maar ik kan er geen zin van maken. Ik weet zo bijeen trekken niet. Oké, dus woordjes kent ze wel? Ja, ik kan dat zo zien, wat, die letters die ken ik. Dus wat staat er op de auto? Nou, dan moet ik het gewoon voorspellen. Oké. Kent ze het programma trouwens? Ja, maar dan kijk ik dat er nou. Oké. Nou, onderweg stiet. Toen had ik dat niet zien. Ja, nee, ja, wie wist ook niet dat je hier de Hoogem gereden kwam? Nee. Ja, ik wou dat mijn broer op gaan halen. Ja, Ik wou even ergens heen, even naar Venlo. Oké. Even Ja. terug naar de stad. Nee, dit is een auto daar in de garage staan, dan moet ik opkomen weer en is hoe klaar. Hé, maar de Reumer, hè, dat is toch Waar gans... vroeger de hele grote woonwagen kwam. Ja, dat weet Het ik. eerste. Maar dat is toch... Die is toen gesloopt, dat dus is weg. gesaneerd, wie ze dat nu Ja, ja. Ja. Maar dat was gezellig vroeger. Ja, Ja? heel chic. Ja, toen waren we nog klein. Hoe waren we toen een jaar of 4. Hoe lang is dat er al niet meer, denk je? Oh, al lang niet meer. Ik denk wel een jaar of 30, 34 al niet meer. Is dat al zo lang geleden? Ja, de Reuma was het grootste kamp van alle van Venlo. Hè? Ja. De Reuma. En er lag nog een kleintje tegenover. Ja. Als ze de grote week had, ze tegenover lag wel een klein daar. En dan heeft hij dat kampje geweest, daar heb ik toen gewoond. Ja. En toen hebben we daar die nieuwsjes gekregen, 7 stuks, allemaal op 3. Dat was mooi daar. En dat waren die huisjes waarvan Stik zei van, daar moest ze even gaan kijken. Ja, die zijn mooi. Oké. Die zijn wel mooi, maar ik heb me daar niet eigenen eigenlijk. Nee, anders slapt ze niet zo slecht. Nee. Hey, het was leuk om dich even te ontmoeten. Nou ja.
Vond je het ook een beetje leuk om ons te Oh, ontmoeten? mij maakt dat niks uit. Maakt er niks uit? Nee, ik vind het best wel schoon. Oké. Dus we mogen dich goed zenden. Oh, dat moet ze zelf weten. Ik vond het grassie. Ik heb niks te verbergen. En wie zullen we de uitzending nemen? Jane van Tarzan? Ja, dat kan. Nee, dan doen we dat. Ja, Bij goed. deze.